Morgen, guys. Oh mijn god, wat een dag. Even serieus. Ik ben opgestaan toen heb ik gelijk een campagne opgenomen. Ik ben net klaar. Nessie voelde zich vandaag niet zo heel erg lekker. Dus wij dachten van, nou, ga even testen. Misschien heeft hij wel corona, je weet maar nooit. In plaats van zo'n zelftest te halen, zijn we gewoon hebben we gewoon zo'n spoedtest laten doen. En nou, hij kreeg hem en het was negatief. Nou, dikke prima. Oké, dus ik zou het wel weer vragen. Moment. Met alle respect, meneer, maar hoe betrouwbaar is deze hele test nou eigenlijk? Ik had 2 keer testen, ik heb 80 keer gezegd, ik heb een negatieve bericht in mijn inbox. En nu opeens krijg ik een mail met het positief. Zeg maar, gewoon eerlijk. Zeg maar, wie kan allemaal niet geloven? Hallo? Je bent heel gewoon. Nee, dat niet. Ik snap het niet, maar het is niet dat ik weiger om corona te hebben. Als ik het heb, dan heb ik het, boeit me niet. Maar het gaat erom, maar niet waarom. Als ik mij 2 keer laat testen, ik krijg 4 mails van jullie met een negatief uitslag. Vervolgens zijn wij 20 minuten aan de telefoon met meneer. En opeens krijg ik een mail met een positief uitslag. Ik denk van ja. Oh, guys, waar moet ik starten met mijn verhaal? Vandaag lekker opgestaan. Ik dacht, ik ga lekker aan de slag. Ik was heel de dag aan het werk. Ik heb heel leuke samenwerkingen die eraan komen waar ik heel veel zin in heb. Dus was er mee bezig. Alleen Nessim die voelde zich niet zo lekker. Oké, dat kan. Ik zei tegen haar van, nou, zal ik even een zelftest voor je halen? Hij zei, nee, ik ga wel even naar ik ga even een spoedtestje doen. En ja, dan heb je na een half uur ook al resultaat binnen. Dus waarom niet? En ik vertrouw dat meer. Nou, toen heb ik hem dus daarheen gebracht en toen kreeg hij gelijk een uitslag na een half uur en dat was negatief. Toen werd hij dus gebeld van, ja, het is een foutje in ons systeem, je bent toch positief helaas. Toen zei hij, ja, maar ik wil nog wel een keer de test doen, want ik wil 100% weten als ik positief ben, echt het juiste resultaat is. Hij er weer heen, weer getest, kreeg hij weer een mail, hij was weer negatief, weer gebeld dat hij positief is, maar nooit een positieve uitslag gekregen. Dus ja, hoe betrouwbaar is dat? Nou, een hele discussie aan de telefoon. En niemand kon ons uitleggen hoe of wat. Maar ze zeiden wel dat het 100% zeker was dat hij positief was. Maar geen positieve uitslag dus. Ik wil even stoom afblazen. Het enige wat ik nu kan doen is in principe autorijden. Even lekker autorijden, want ik was echt zo pissig gewoon over die hele situatie. Het slaat echt nergens op. Ik bedoel, corona is best wel iets serieus. En je kan natuurlijk helemaal niks als je positief bent. Je kan niet werken, je kan niet naar de supermarkt, je kan helemaal niks. Dus het is wel belangrijk dat je de juiste uitslag krijgt. Oh, ik moet echt even rustig blijven. Nessim gaat dus nu in de zolder blijven, in zijn mancave. En ik ben dan gewoon beneden. En ja, ik hoop echt, als hij positief is, dat ik dan niet besmet raak op zijn minst. Dan kan ik tenminste een beetje voor hem zorgen. Maar goed, we wachten het even allemaal af. Deze gembershotjes hebben wij vanochtend gehaald. Toen Nessim zich eigenlijk niet zo goed voelde en een negatief resultaat had. Dus voordat wij werden gebeld met positief resultaten, werden ze allemaal sapjes en zo gehaald. Zodat hij gewoon lekker opknapt. Want we dachten, hij heeft gewoon een griepje. Dat weten we nog steeds niet zeker trouwens. Maar ik had van jezelf thuis. En ik heb er net eentje gedaan. Bij mij is het negatief. En ik heb net eentje op de trap gelegd voor Nessim. Ik ben heel benieuwd wat daaruit gaat komen. Ik ga dus even een... Zo, het werkt niet echt met deze mes van andere pakken. Ik ga dus even een soepje maken voor Nessie. Ik denk dat ik een linzensoep ga maken met kip erin. We hebben de zelftesten gedaan thuis. Daaruit bleek dat ik negatief was. Geen corona dus. Maar die van Nessie was dus wel positief. Nessie blijft dus op de zolder. Ik ga even een soepje voor maken. Ik heb even een gembershotje gegeven aan hem. En ga ik nu even een soepje maken. Tegenwoordig hebben we mondkapjes op in huis. Ik heb net even zijn bord gepakt van boven. Ik heb even een mondkapje op gedaan. Ik weiger om ziek te worden. Zo, het is weer even tijd om aan het werk te gaan. Ik moet even de samenwerking even editen die ik vanochtend heb gefilmd. Kijk je de lijntjes. Ik denk dat ik meer moet doen of meer.
Rare Beauty, I wanted that to eliminate there are so boys, much. Boys, girls, women, men, whoever. Okay guys, het is 12:30 en ik ben echt een beetje klaar mee. Ik heb jou mijn video gestuurd. Wil je even kijken of je het goedkeurt of niet? Ik stuur alles altijd naar Nessim door, want hij kan veel beter editen. En ik ben er veel langer mee bezig. Dan kan hij de laatste check doen. Een hele goede morgen. Oh my god, make-up. Ik ben vandaag even vroeg opgestaan. Gelukkig had ik alles in huis om een ontbijtje te kunnen maken voor Nessim. Dat heb ik gedaan. Ik heb een eitje voor hem gebakken. Hij heeft overal nog echt trek. En hij wil gewoon echt lekker gezond eten. Dus dat scheelt heel erg. Gewoon een eitje voor hem gebakken. Lekker fruit gemaakt. Chaudrans had ik nog. Gembershotje. Dus dat gaat top. Alleen had hij mij net geappt dat hij heel weinig proeft van de ei. Ik had gelukkig mijn werk van gisteren afgemaakt. Gisternacht. Mijn planning van vandaag is me even zo klaarmaken, want ik wil heel graag shooten. Dat heb ik echt lang niet gedaan. Ik heb iets van 2 dagen geen nieuwe foto gepost op Instagram. En dat is voor mij nu best wel lang, want ik was best wel actief erop. Zo. Dus je gaat een aankoop of een plaatsingsbewijs moeten klaarleggen dan dat mijn collega op visite komt. Gewoon... Nessim had heel erg zin in snacks, dus ik heb een Red Bull Light voor hem, had heel veel zin in. Ik heb van die kikkererwten snacks. Is heel gezond. Haalt ze in chips, maar gewoon een gezondere versie. Dus ik heb Snack Jacks met paprika smaak. Kijk, ik heb. Zie je mij? Ah. Ik heb Snack Jacks paprika smaak. Oh, love it. De kikkererwten is altijd peper, anders heb je 2 keer paprika. Ja. En heb Red Bull. Love it. En ik heb desinfecteertje. Ja, leg maar op de trap. Zullen we een gesprekje voeren op de trap? Ja. Wat ga je doen vandaag? Wat ben je aan het doen dan? Oh, Nini. Waar ben je? Ik ben op de trap. Welke trap? Ik zie je niet. En op de onderste. Maar je kan toch naar boven komen? Ik wil niet besmet raken. Maar kijk, ik ben niet. Hoi. Ik ben nu gewoon al 2 dagen alleen boven. Ik ga zo stuk om dit. Oh, wat ga je vandaag nog doen, Nini? Maar, ik denk dat ik een video ga maken. Ga je een video maken? Ja, even een reactievideo. Een hele goede middag alweer, guys. Ik ga lekker shooten. Ik heb me klaargemaakt om te shooten. Ik heb trouwens even opgezocht of ik wel of niet in quarantaine moet, want ik snap er helemaal niks meer van. Maar het komt erop neer dat je dus niet in quarantaine moet als je 14 dagen of langer geleden het tweede vaccin hebt gehad. Wel moet je je na 5 dagen laten testen. En ook moet je gewoon de 1,5 meter dus hanteren. Maar dus niet op... drukke plekken gaan waar je dus de 1,5 meter niet kan hanteren. Maar ik mag in principe alles doen. Deze kat heeft gewoon mijn kantoor geclaimd. Ze zit hier letterlijk de hele dag. Ik ben 1 keer de deur vergeten dicht te doen. En ze heeft gewoon mijn kantoor geclaimd. Je bent zo lief. Zo lief dat het mag. Ik wil heel graag een pokeball bestellen. Dat heb ik voor hem gedaan. En voor mij gewoon een kleintje. Voor hem een grote. Een kipplumpiaatje voor mij. Een loempje voor mij en voor hem. Ik vind het echt zo lekker. Ik weet niet hoe ze precies heten. Gyoza of zo. Maar ik vind het echt zo lekker. Goedemorgen. Ik heb even snel een ontbijtje gemaakt voor Nessim. Voordat ik aan de slag ga met mijn dag. Want Nessim staat altijd veel eerder op. Ik heb lekker een omeletje. Een gembershotje. En ik heb blauwe bessen. En sinaasappelsap voor de vitamine C. Een hele goede morgen. Ik zat net na te denken, de zomer is eigenlijk een soort van al voorbij. Je weet echt zeker dat de zomer voorbij is als Starbucks weer pumpkin spice gaat verkopen. Dan weet je gewoon, oh shit, herfst is er al bijna. En ik zag dus gisteren voorbij komen dat ze pumpkin spice weer verkopen. Dus ik ga er gewoon nu naartoe rijden, want ik moet een pumpkin spice hebben. Echt, het is echt mijn favoriete drankje ever. En ik heb hem eigenlijk vorig jaar pas ontdekt, maar ik moet hem echt hebben. Echt heerlijk.
Een hele goede morgen na een heel lange tijd. Guys, ik heb besloten om deze week geen vlog online te gooien, omdat wij gewoon in quarantaine zaten. En ja, we deden niks. We zaten de hele dag thuis en ik had eigenlijk ook geen behoefte aan vloggen. Ik wil gewoon zo snel mogelijk voorbij was. En we mogen vandaag officieel allebei naar buiten. Dus ik dacht, ik pak lekker mijn camera erbij, want we gaan eindelijk weer eens uit eten. En eens boodschappen gaan doen. Even gewoon ergens zin om boodschappen te doen. En ik ben lekker naar buiten gegaan. Ik heb een frikandelletje voor mezelf gehaald. En een colaatje. En we kunnen er weer tegenaan. Ik ben echt heel blij dat we weer een beetje normaal kunnen leven. Vanavond gaan we uit eten bij Little V. En ik had er heel lang zin in. En Nessim ook. En elke keer kwam het niet uit. Ik vind het heel raar. Maar Little V is volgens mij maandag en dinsdag ook gewoon gesloten. En elke keer als we erheen willen is het maandag of dinsdag. Dus het komt elke keer niet uit. En nu kunnen we allebei weer naar buiten. En het is woensdag. We hebben gebeld. Ze zijn gewoon geopend. Dus we hebben gewoon gelijk geboekt. Nu ga ik lekker genieten van mijn frikandel. En dit is trouwens echt mijn favo zonnebril ever. Dit is echt de beste zonnebril. Echt, weet je. Ik vind dit soort zonnebrillen vind ik eigenlijk het mooist. Maar dit zijn gewoon de beste zonnebrillen om in de zomer op te hebben. Ik heb dus vanochtend even een campagne opgenomen. Ik heb foto's genomen. Ik ben helemaal klaar voor werk vandaag. Ik moet alleen nog straks even editen. En daarna gewoon lekker chillen met Nes. Ik ben alweer thuis. Nes heeft boodschappen gedaan. Hoe was dat, boodschappen doen? Dat was leuk. Dat was leuk. Mijn vitamintjes zijn binnen. De postbezorger is net langs gekomen. Dus wij zijn happy. Even de keuken echt schoonmaken, jongen. Ik heb allemaal dingen gekocht. Oh, lekker hoor. Ik moest voor een campagne deze tonijnpizza bestellen. Voor de nice shot. En ja. Ik ben natuurlijk ongezond bezig. Maar ik ga natuurlijk wel eten. Ja, want ik ga het sowieso niet weggooien. Dat vind ik echt zonde. Eventjes een hapje nemen. Hey guys, we zouden uit eten gaan naar Little V. En Nessie heeft het gefixt. Ik heb het ook gefixt. Vanmorgen? Ja. Het is wel verkeerd gefixt. Morgen is alles gefixt. En omdat Nessie het heeft verpest voor vandaag, mag hij zelf bepalen waar wij nu gaan eten. Nou, ik ben heel benieuwd naar jouw originele idee. Het is een surprise. Je gaat echt met niks komen. Tja, mijn heer, hè? Ja, tuurlijk. Ik ben heel benieuwd naar deze verrassing. Ja, dit is zo leuk. Oh, ik heb er zoveel zin in. Ja, snap ik ook. Maar ik wil altijd met leuke dingen, zeg maar. Ja, oh. Goed geregeld allemaal. Lekker uit eten naar Little V, boek die voor morgen. Hé, maar morgen heb jij echt de beste dag van je leven. Waarom is dat zo morgen dan? Omdat morgen is alles geregeld. Wat is er geregeld nog meer dan? Eten. Dat was die Little V. Ja. Oh nee, zonder die sikje van jou lijk je echt op die oude jonge Nessim. Oude jonge Nessim, sorry, maar volgens mij lijk ik een stuk ouder nu met deze. Nee, maar ik bedoel meer van de Nessim die ik van vroeger ken. Oh ja, toen had ik geen sik, hè? Ja, toen had je dus geen sik. Ben je weer verliefd op mij nu? Nee, ik vind het niet zo mooi bij jou. Hoezo, het is gewoon die jaren 80 snor. Nee, die politieagent snor. Ik vind het sikje eigenlijk wel mooi bij jou. Ja? Ja. Dus deze man heeft het gewoon geflikt. Ik heb het geflikt. We zijn toch gewoon mede. Ze hadden medelijden met hem, want hij verkeerd had geboekt. Nou, medelijden. Ja, hij had zich ook vanmorgen geboekt. Hij was gewoon op gunnings. Hij heeft het gegund, gewoon, je toch? Hij moest gewoon lachen. Maar oh shit, hij heeft zijn vrouw teleurgesteld. Hij zei wel van, je hebt alleen een tafel als je morgen ook komt. Dus morgen zijn we er weer. Oh. Jongens, nu is de rest er ook. Het ging best wel snel, hè? We hebben dus van een limonades besteld, maar de siroop apart, want dan kan je mezelf even samenstellen. Ik wil hem niet zo zoet namelijk. Gelijk vreten of niet? Zo lekker. Een hele goede morgen. Ik ben onderweg naar een afspraak en ik heb weer voor het eerst na een hele lange tijd een zwarte koffie gehaald. Guys, ik ben het helemaal zat met mijn discipline wat betreft mijn voeding. En dat heb ik elke week gezegd, maar ik ben het nu echt helemaal zat. We hebben van de week een vakantie geboekt en ik ga er nu echt voor. Ik ben heel
discipline. En als het me eerder is gelukt, dan moet het nu weer lukken. Dus gewoon weer lekker aan een zwarte koffie. Dat gaat heel heftig worden in het begin. Want ik drink al eeuwig cappuccino's. Breakfast. Gewoon lekker simpel. 3 gekookte eitjes. Ik wilde weer natuurlijk even 8 eieren per week ga eten. Lekker healthy. En dan zit je lekker lang vol. Dan gaan we, guys. Dag 1. We gaan weer sporten. Lekker op de loopband. Het voordeel van in huis sporten is dat je geen BH hoeft aan te doen. Heerlijk. Goals. Nee. Ja? Nee dan. Hi guys. Ik heb een pakketje ontvangen. Volgens mij zit hier een plant in. Voor mijn vaas. Die nog leeg staat. Hij moet gevuld worden. En ik moest hem heel voorzichtig uit de doos halen. Zo, die nou is de bank voor. Oké, we gaan het even proberen. Oh, mooi. Dit is dus het voordeel. Van een leuke man hebben. Van een man die verkeerd boekt. Dat je dus nog een keer uit eten gaat. Yes, I love it. Ik heb even heel snel wat aangedaan. En Nessie gaat volgens mij zelfs in jogging. Oh, je hebt toch jeans aangedaan. Mm-hmm. Ik heb gewoon een blazertje aan. Simpel topje. Een pantalonnetje. Yeah. Mijn topje lijkt nu grijs. Maar hij is gewoon beige. Zo raar. Nou, je ziet het toch niet goed. Yeah. En ik heb hier gewoon letterlijk slippers onder. Cartier bril en hups. Die nare, die was zo. Het is gebroken, hè? Waarom? Er was een takje hier en dat zou eigenlijk zo moeten klemmen. Ah ja. En nu moet het ook weer. Maar dit is ook goed. Die planten zijn. Zo, ik ga gewoon deze tas weer lekker meenemen. Ik heb nog honger, man. Ja, ik ook. Lekker casual. We hebben in principe de hele dag bijna gevast. We hebben alleen maar letterlijk kaas en komkommer gegeten. Weet je wat je gaat bestellen, Nes? Ja. Wat ga je bestellen? Ik heb carbonade. Salade zeker. Kip lumpia's. Lumpia's? Of wil je die spring rolls? Ja, of hoe heet het nou? Ja toch? Oh, die is zo lekker. Wat dan met kip? Ik wil iets met vis vandaag. Maar ik weet niet wat lekker is. Oké, guys. Ik heb runderspiezen. Lekker groenten. Met kip. Het ruikt heerlijk. Guys, ik ga even de vlees voor jullie proeven. Ze doen echt lekker overal pinda's erin, hè? Ja, man. We zijn weer thuis. Nessim is naar zijn vriend toe. En ik ben mijn koffiemachine aan het ontkalken. Dat is echt gewoon het kutste wat er is, gewoon. Het was zwaar nodig. Ik moest al een paar dagen. Maar ik stel het elke keer uit en dan haalde ik gewoon koffie buiten. Maar ik wil heel graag mijn eigen koffie weer drinken. Dus even alles ontkalken. Nu gaan we even dit schoonmaken, want we vonden het blijkbaar 2 dagen niet zo leuk om alles te doen. Yes. Oh my god, fuck my life. Ik was net zo goed bezig. Kijk, en after. Heerlijk dit. Ik zit heerlijk nu. Wat een rust. Ik heb vandaag dus wasjes gedraaid. Ik heb even de keuken schoongemaakt, koffiezetapparaat grondig schoongemaakt. Het heeft echt een uur geduurd, hè. Alle onderdelen echt grondig schoonmaken en daarna ontkalken. Ik ben blij van vandaag.
heerlijke dagje. Ik heb gezond gegeten. Ik heb gesport. Morgen weer. Een goede eerste dag. Ik ga nu lekker rusten. En een serietje kijken, denk ik, of zo. Hele goede morgen. Ik ben onderweg naar mijn afspraak. Ik heb vandaag weer even een laserafspraak. Ik heb al vaker aangegeven dat ik eigenlijk zo goed als uitbehandeld ben. Behalve mijn bikinilijn en mijn gezicht. En het gaat eigenlijk heel goed. Ik ben heel erg tevreden. Toevallig is mijn zusje deze maand ook gestart met laser. Omdat het gewoon, ja, omdat ze gewoon ziet dat het bij mij echt gewoon zo mooi eruit ziet. Ik heb echt altijd in principe gladde benen en zo. Dus ze is nou ook ermee gestart. Ik was vroeger eigenlijk altijd meer behaard dan mijn zusje. Ik had ook altijd veel donkere haar en zo. En nu heb ik gewoon veel gladdere benen en armen. Dus zij zei van, nou, nu ga ik ook even beginnen met laser hoor. Want ik merk nu wel gewoon echt verschil tussen ons twee. Maar goed, vanochtend is de monteur langs geweest. Want onze diepvries maakt heel veel geluid. En hij had nu al ijsvorming. Echt wel heel snel vond voor zo'n nieuwe diepvries. Tegenwoordig heb je natuurlijk zo'n functie waarbij de diepvries dus zelf alles ontdooit en zo. Dus ik dacht dat zou niet moeten. Maar toen zijn ze dus langsgekomen. Ik leg even de camera hier neer. Toen is de monteur langsgekomen. Het blijkt dus zo te zijn dat het geluid ten eerste normaal is. Geen idee, maar ik vond het echt een fucking irritant geluid. En het blijkt dus zo te zijn dat wij dus een diepvries hebben gekozen. Zonder de optie die zelf ontdooit. Terwijl ik dacht dat ik dat 100% had gekozen. Want geloof me, we hebben er echt veel voor betaald. Al onze apparatuur zijn allemaal inbouw. Plus allemaal van Siemens. En we hebben er echt belachelijk veel voor betaald. Dus ik dacht op zijn minst dat die optie gewoon sowieso erbij zat. Maar het blijkt dus dat wij gewoon een normale diepvries hebben. En toen vroeg ik gewoon van, ja, ja, maar waarom is die dan zo belachelijk duur als die niet eens een optie heeft? Toen bleek dus zo te zijn dat wij een model hebben, inbouwmodel, die niet zo veel te verkrijgen is. Hij is niet zo veel gemaakt of zo, weet ik veel. Maar ik baal ervan. Oké, ik ben thuis. Ik moet even nog een ontbijt voor mezelf gaan fixen, want ik heb nog niet ontbeten. Maar wat ik nu dus moet doen, ik moet even editen. Ik moet een paar factuurtjes eruit sturen. Ik moet daarna koken, want Nessim komt straks thuis en dan gaan we gewoon samen eten. We gaan niet meer uit eten, want we zijn al 2 dagen achter elkaar uit eten geweest. En ik heb daar eigenlijk ook helemaal geen zin meer in. Zo, ik heb lekker gewerkt, heb factuurtjes gestuurd. Ik moest nog 1 opdracht uitwerken en iets editen. Ik ben altijd zo, zeg maar, dat ik altijd, als ik weet dat ik moet werken of iets moet doen, dat ik het altijd heel erg lang uitstel. Maar als ik er eenmaal mee bezig ben, dan kan ik gewoon niet meer stoppen. Dan wil ik gewoon alles in 1 keer afmaken. Dus dat is wel fijn altijd. Dus nu heb ik alles af. En nu ben ik dus aan het wachten op een heel leuk pakketje. Ik heb namelijk eindelijk nieuwe koffers voor ons besteld. Ik merkte gewoon de laatste trip dat ik gewoon echt heel veel kleding meenam. Omdat ik gewoon heel erg leuk vind om te shooten als we vooral juist weg zijn. En alleen al mijn haarproducten en crèmes en zo had ik gewoon al zoveel ruimte voor nodig. Dat onze koffers eigenlijk gewoon te klein waren. Want Nessie heeft bijvoorbeeld een schoenmaat 45. Als ik 2 schoenen al meeneem, dus zijn koffer al een soort van vol. Dus we zijn een keer voor de grootste formaat koffers gegaan. Ik heb ze gisteren besteld en ze komen vandaag binnen. Ik heb ze dus besteld van het merk Suit Suit, ik weet niet hoe ik het goed uitspreek. En eigenlijk is het echt een wijvenmerk, vind ik. Want je kan roze en blauw. Ga eens weg, Lina, ga eens weg. Tenminste, ik heb er nog nooit een guy mee zien lopen. Maar ik heb gewoon eentje ook voor Nessie besteld, smarme koffer. En ik mocht van hem zelf een kleurtje uitkiezen. Hij wil heel graag een apart kleurtje. Want hij wil gewoon dat hij, als hij op de airport staat, die gewoon zijn koffer gewoon gelijk kan herkennen. Voor mezelf ben ik voor een wat neutraler kleurtje gegaan. Ik hou zelf niet van roze en blauwe koffers en zo. Ik vind als je dan voor een wat duurdere koffer gaat, ofzo, dan wil ik graag wel een mooi tijdloos kleurtje die even meegaat. Guys, zien jullie Nessim lekker werken? Ben je lekker aan het werk, Nes? Ik ben lekker aan het werk. Wat ben je aan het doen? Vertel even aan mijn volgers. Mijn eerste vakstap ben ik aan het doen.
Ik ben nu producten aan het testen. Ja. Yeah. En dan een prijs opzetten en een winkel voor je. Heel goed. Nesim heeft dus taakstraf en hij moet in een kringloopwinkel werken. En hij heeft niks geks gedaan hoor. Hij heeft gewoon te veel boete. Ik zit in de auto, want ik ga dus naar Nesim rijden, naar zijn taakstraf. Ik ga een stuk. En ik ga hem even snacks brengen. Ik heb walnoten mee, deze Fanta, ik heb een appeltje mee. Ik wou die graag. Ik ga even hoi zeggen. En daarna ga ik weer terug. Ik ga een stuk, hij belt me de hele dag door. Ik ga helemaal stuk. Ik zie Nesim daar spullen. Ik zie Nesim daar spullen. Hi Nes. Wat is er met de bitches dan? Zag je me helpen? Wil je het lachen aan het huilen? Ik zag jou daar spullen inladen van mensen. Ja toch? Ik wil het helpen. Weet je hoe blij mensen? Kom rennen met rennen. Oké. Hoe gaat ie? Wat wil je net zeggen? Nee, ik wil zeggen, mensen zijn echt heel blij met mij hoor. Wat dan? Wat help je goed en wat ben je vrienden lekker. Ja, zo ken ik je wel weer. Doe me een beetje denken aan je bijbaantjes van vroeger. Bij mij ook. Doe mij precies daaraan denken. Gewoon. Ik vind het oprecht gewoon nog leuk ook, hè? Ja. Vind je het leuk? Ja, alleen ik vind het. Waarom ga je niet werken dan? Ja, moet je geld verdienen. Ik ben hier met taxen aan. Oh, het is zo'n grappige situatie. Mm. Lekker. Nee. Ja? Ah jongens, de hard work life, hè? Weet je wat ik allemaal aan het doen ben? Nou? De klant aan het helpen, een beetje tillen, een beetje sjouwen. Yeah. Elektronica wat binnenkomt, wat mensen niet meer willen, die test ik. Als ze het nog doen, moet ik prijs maken, zet ik die prijssticker erop en zet ik hem in de winkel. En je bent ook aan het sjouwen, wat deed je net dan? Ik zeg tegen die man, ik zeg, luister dan, ik zeg, als je snel wil verkopen, moet je laten zien dat het werkt. Hij zegt, ja nee, elektriciteit in de winkel mag niet, bla bla. Dus wat doe ik? Ik pak zo'n radiootje, toch, zet batterijen. Yeah. Hij doet het gewoon, dus ik zet hem zo aan met muziek. Ik zet hem neer. Klant komt, is die ook te koop? Ik zeg ja toch? Hij neemt toch gelijk mee. Ik zeg, ik ben verkoper. Oh my god guys, kijk wat ze hier hebben. Geweldig. Dit las ik vroeger altijd. Ik kom thuis en deze wel even aandacht. Ja hè, hier een beetje aandacht. Oké, ik ga nu lekker koken. Ik heb echt van alles. Ik ga denk ik vandaag even chili con carne maken zonder rijst. En dat leek me een goed plan. Het leek me goed om zo'n grote eenpansgerecht te maken. Die hij gewoon morgen kan meenemen. Want morgen heeft hij weer taakstraf. En heeft hij gewoon eten. Lekker. Chili con carne. Iets anders gemaakt dan normaal. Zonder rijst, zonder niks. Alleen met boontjes en feta kaas erop. Kom eten, Nes. Besef. Hier staan de kleuren al op. Ah. Ja? Dat is van mij. Die. Hoe weet je dat zeker? Dat heb ik al gezien. Maar oh, je hebt hem al opgedaan. Ja. Yeah. Oh. Maar dan wil ik eerst van jou. Die is die. Ja, ik ga eerst van jou. Dat nog maar zie je hem nou niet? Moet je niet een schaar pakken of zo? Oh, mooi. Ja, ze zijn groot. Oh my god. Kijk hoe groot die is. Oh, maar dit is wel echt kwaliteit hoor. Nice, hè? Oeh. Oh, mooi. Al die karton hierachter. Guys, ik heb net de koffers op Insta-story geplaatst. En toen kreeg ik van Malika de tip om gelijk de hoes erbij te halen. Want ze vertelde mij dus dat zij na één keer vliegen, dat haar koffer kapot was. Dat die uit elkaar was geklapt. En dat ze dus aanraadt om die hoezen te bestellen. Dus ik heb gewoon gelijk alles besteld. Ik heb de hoezen besteld, maar ook van die cubes voor in de koffer. Om dingen gewoon heel mooi in te delen en te sorteren. Want daar ben ik sowieso heel slecht in. Bijvoorbeeld je schone was en je vuile was zo van elkaar onderscheiden. Kijk, het ziet er zo uit. Het lijkt echt gewoon op een... Kijk, het ziet er zo uit. Super handig. Het lijkt wel alsof ik reclame aan het maken ben voor hun. Maar totaal niet het geval. Ik heb gewoon alles zelf gekocht. Because I love it!